Is dat nou het, dat is toch niet het wapen van Zerum of wel? Hallo? Ja? Ja, doe het maar. Wordt dat leuk? Nee, ik vind dat niet leuk. Dat schiet me aan, eerlijk gezegd. Ik loop gauw door. Fijne dag. Ja, hetzelfde. Ah ja, wacht, inderdaad, daar hangen er nog meer bij. Even kijken. Ik weet niet of die thuis is. Ah ja. En dan Prins Mark. Zijn er nog bewegingen? En welk dorp zien we nou? Oh, zien we in Maasbree inmiddels? Jong. Welke spot? Wat bleef? Je bent welke spot? Echt waar? Ja, ja. Luc en Chantal, Saar en Tijn. Gespot, maar Hey. Goedemiddag. Goedemiddag, hallo. Je ziet denk ik de man van de prinses. Nee, niet van de prinses. Oh. Van de adjudant. Van de adjudant. En Welke van de tweeën? Saar. Saar. Die aan de rechterkant staat. Ja, Loop even mij naar boven. daar loop ik even Ja. mee. in de Hi, voet. ik ben Bas. Ik ben Chantal. Hi, Chantal. Ik ben echt wel helemaal make-uploos. En Oh, wacht. niet helemaal fit, maar fijn dat de camera op me is. Moeten we op afstand blijven? Oh, niks te- Ja, misschien wel. Nee, komt wel goed. Dit is mijn dochter. Oh, Dit is Saar, de adjudant. Ja. hoe lang zien ze uit? Afgelopen vrijdag zijn ze uitgekomen. Oké. Ja. Zoet geen mij in het complot? En wie zou het wel mij in de complot, ja. Ja. Want ja. wie giet dat in Bree dan? Wanneer kreeg ze dat te huren als elders zien? Wij kregen dat, begin november wisten ze het. Ja, dan weet je ook, wij wisten het ook vanaf dit tijd. Ja, Dat is al vroeg. dat is best wel vroeg, ja. Ja. Dat was toch niet nog voor de 11e van de 11e of al? Dan moet ik heel even schakelen, volgens mij wel. Volgens mij net die week daarvoor. Maar dat weet ik niet meer 100% zeker. Ziet gij een echte vasteloversgezin wel? We zien wel echt een vasteloversgezin, ja. Oké. Ja, zeker. Nou, dan begint het rond de 11e van de 11e soms dan wel een beetje te kriebelen. Dan begint het wel te kriebelen, ja. Ja, zeker. Ja. Hey, en Saar, wie oud is Saar? Daar is 13. 13. In mei werd ze 14. Oh, Ja. dus die zit nog op school. Die zit nu op school, ja. Ja, die is nog niet thuis. Nee, Zien anders dat hij is ook nog voor de kamer kunnen komen. Zien dat dikke vriendinnen? Ja, dat zijn wel dikke vriendinnen. Ja, het is echt sowieso een jeugdgroep met eigenlijk allemaal echt een vriendinnengroep, zeg maar. Die kennen elkaar allemaal heel goed. Oh, dus die zitten in de jeugdgroot. Ja, dat is dan de jeugdgroep. Ja, hier in Bree En door hebben- kunt dan het trio uit. dan kunnen ja, hier in Bree hebben ze elk jaar een nieuwe jeugdgroep. Oh. Dus dat is niet elk jaar dezelfde, zeg maar. Oh man, ik is hoor dat we bij telkens ons in de anders. dorp die luxe hadden. Ieder jaar een nieuwe jeugdgroot. Ja. En is Saar wel het type voor adjudant? Of Ja. hij zou ook een prinses kennen en willen zien? Ik denk, ze is helemaal content met deze rol. Ik Nou. denk, prinses, hij is het denk ik ook wel leuk gevonden, maar ze zei op een gegeven moment ook van, oh mama, ik ben eigenlijk helemaal tevreden mee dat Puk lekker prinses is. En laat me maar lekker adjudant zien. Dus Ah. het is helemaal oké. Ja. Oh, die cupjes, leuk hè? Oh, geweldig. Ja, leuk hè? Ja. Deze vastelovend maken we ons niet druk samen dansen, zingen en springen met prinses Puk. Ja. Heb je nog een rol als papaman? Hebben we nog een rol? We hoeven natuurlijk niet overal bij te zien. Dat moeten die meiden ook gewoon lekker zelf doen. Maar we gewoon wel wat meer vastelovens vieren inderdaad. Ja, hebben we echt een rol? Niet echt. We moeten wel soms voor het eten zorgen. Of met het uitkomen was er een afterparty geregeld. Dat hebben we dan wel... Of voornamelijk de ouders van de prinses hebben dat vooral gedaan. Oké. Maar we hebben wel meegeholpen en dus dat. Dus dan ziet je Ja. met de elders van het trio nou ook wat meer samen. Ja, klopt. Oké, en Ja, dat ja. is gezellig? Dat is heel gezellig, Ja? Jazeker. Ja, we kosten ons allemaal ook wel al. Ja, dat is in zo'n dorp toch wel. Ja, en als beste vriendinnen.
Ja, zeker. Ja, dus we hebben al dikke contacten met de hooiers. En ja, zeker. Wie is ze verkleed, Chantal? Nou, Dadelijk. een beetje en. Want ik doe zelf ook heel veel muziek maken. Dus ik zing ook in een carnavalsbandje. Dus ik heb vaak ja, niet dit. Dat is een beetje mijn huispak. Dus ik heb mijn optreedkleder aan. Maar als ik zelf verkleed gewoon, ja, dat weet ik eigenlijk nog niet precies. Ik heb van alles en nog gehad. Een muts voor op mijn kop, denk ik, of een broek. Ja, dat of, maakt me wel benieuwd nou. Hangt er binnen ergens een foto van dich als zangeres in actie? Op mijn telefoon. Oh, Een echte foto heb ik Nee? volgens mij niet hangen. wie heeft het bandje? Carnavalsband.nl. Oh, wacht. Volgens mij heb je wel eens bij ons in de deur opgetrooid. Ja, dat kennen we ook een keer vandaan. In Lon. Carnavalsband.nl. Ja, volgens mij Maar wel. even schakelen, dat zou Ja, ik zomaar moet ook eens even kennen. Dat zou schakelen. zomaar eens kennen. Ja. Maar dan ziet je misschien pas begonnen te spelen toen ik al in kennelijke staat verkeerde. Of ik word gewoon toevallig ten over Ja. het niet door. Ja, dat zou je kennen. Ja. Ja. Hey, maar wat leuk. Ja, leuk hè? Heb ze altijd gezongen? Ik zing heel veel, ja. Ja, ja. Maar even schakelen. Ja, ik doe het. Dit is ook mijn beroep. Ja, ik ben muzikant. Dus ik geef zanglessen en ik zing in meerdere bandjes. En met de vastelovend al van alles gedaan. Oh, wat heerlijk. Ja, ja. De gast van die hobby, die beroep Ja, gemaakt. ja, precies. Oh, wat leuk. En de geeft dus ook Ik zangles. geef ook zangles. Ja, hierachter geef ik zangles. Daarachter wordt In, een auto stuurt ja, hoor. In dat, ja, we mogen wel even kijken. Ja, mag dat, hè? Ja, zeker. En dan- Wacht, maar is de deur open? Weet ik niet zeker. Ik pak even de ja, ik moet even schakelen. Hoor. Ik ben niet op voorbereid. ik Dat natuurlijk maakt een niks beetje. uit. Ik pak even de sleutel en dan kom ik deze kant eruit. Ja, dat is ik goed. kom eraan. Ja. Oh, nou ben ik, en dan moet ik echt Gravuur. Ja, dat kan bijna niet anders. Die hebben een keer bij ons een deur gespeeld. Oh, jongens. Had ik dat talent maar, dat ik van mijn hobby mijn beroep kon maken. Ja, ja. Ja, wat lag ze nou? Wat voor het zingen van dich? Nee, dat is geen eens een hobby, maar... Oh, kijk. Oh, joh. Hé, jong, dat moet je interesseren wat er binnen staat. Nou, dit is mijn lesruimte. Oh, wat leuk. Hé, maar hallo. Ja, dat wist ze toch? Ja, hier hangen foto's. Ja, dat klopt. Ja, Zie je? hier hangen allemaal foto's van mij. Ja, En dat wist je ook? daar ben ik ook. Ja. Dit is wel een abonnement op Blie Kieken, of niet? Nee, in de zin van... Nee. Chantal, Dat is dat niet bedoel eerlijk. ik in de meest positieve zin Dat van maakt het helemaal woord. niet uit. Ik snap het. Ik wist wel, immers de is een expressief type. Ergens wel, maar ergens ook niet. Ja. Oeh. Ja, op het podium wel. Ja, dan ga ik gelijk heel diep, hè. Maar ja, wel niet altijd, zeg maar. Het ligt er een beetje aan in welke rol ik zit. Maar ja, Oké. ja. Halve finale LVK. Ja, ook dat. Chantal! Ja, samen met Pim van Wielek. Ja, misschien zit hij naam Jawel. wel gaat, maar ja. Och, wat leuk. Ja. Man, dit is echt een moodboard, hè? Ja, dat klopt. Ja, dan gooi ik van alles af. Als er foto's gemaakt werden of ik leuke kaartjes kreeg. Of ja. Maar theaterconcert, Ja, ook dat. ik neem aan dat geen carnavalsmuziek is dan. Wat is dat voor Nee, repertoire? dat is samen met mijn zusjes en mijn tante. En dat is country muziek. Country, Americana. Ja, Oh. ja. Van alles. Ja, maar country is helemaal hip Zo weer, helemaal hè? hip, hè? Ja, dat klopt. Ja. Ja. En wat is die als ze een country zangeres moest pakken, waarvan het is van, daar voel ik me goed bij dat repertoire, of bij die stem, of bij de persoon. Wie zou je dat dan zien? Ja, als ik heel eerlijk ben, weet ik niet of dat echt maar een country zangeres is. Oké. Mijn eigen, ja, als ik heel eerlijk ben, ik heb mijn eigen liefde toch wat meer echt naar de popmuziek toe. Ik ben echt wat meer een Lady Gaga fan, of Adele, of Sia. Meer die kanten, dus dat... Ja. Als ze nou over Sia begint, dan, dan, dat vind ik namelijk een van de beste vrouwenstemmen Ja. ever. Ja, vind ik ook. Ja.
Ja, dat is Oh, dus daar heb je ook veel repertoire van op die telefoontje stonden of zo? Of dat reis in de auto? Ja, en we spelen er ook muziek van. Met mijn andere band, dus niet met de carnavalsband, maar ik zing ook nog in een feestband. Daar doen we nummertjes van Sia. Ja. Oh, wat leuk. Ja. Wat is die lievelings country liedje dan? Oh ja, ja. Oh jee. Ik vind het liedje van... ja, tegenwoordigheid is het niet meer zo, hè. Voor tegenwoordigheid is het Lady A. Voor heer waar dat Lady Antebellum. Oh, Need You Now vind ik altijd Oké. wel een heel mooi liedje. Maar er zijn er vast nog wel meer, maar... ja, de huur zal even niet meer zoveel Nee. van. Jammer Nee. is dat. Ja. Ja. Nou, doen Saar de groetjes. Dat zal ik doen. En ja, heel veel plezier met alles wat ze thuis. Ja. Maar volgens mij, ja, living the dream, zoiets. Ja, een beetje wel. Ja, ja zeker. Ja, Zeker. ja, het is echt wel heel bijzonder dat het allemaal kan en mogen. En,